Welcome. This is the energy vibration Lezing for the Ophiuchus Sun, Moon, and Rising sign. I want to say thank you for being here. Bedankt voor de terugkomst. Okay. Alrighty. Okay, dames en heren. It is the full moon. And the full moon is in Ram. Okay, ja, ik vind het niet leuk als de full moon in Ram. Maar het is goed voor jullie vuur mensen. Nou, wat zien wij is dat een heleboel informatie komt uit over geld dat je vrouw of je steermaker of stembok of je moeder moet het krijgen. Je moeder had nooit deze geld krijgen. En ik zie dat mensen nou recognize. Sommige van jullie gaat even recognize dat iemand zit langzaam geld van je moeders rekening af te halen. Heleboel geld. En nou ga je even stevig in je schoenen tegen de financial institution of de bank financial institution om de geld van je moeder terug te krijgen. Dus het is zoiets als iemand probeert je moeder op te lichten, heleboel geld en je gaat echt stevig in je schoenen. Je krijgt in de eerste week dat ze hebben echt gevonden dat je moeder of je vrouw of je kindmoeder had de geld niet gekregen. Iemand anders had de geld gekregen en ik zie dat dit wordt reinstate. Oké, dus dat is goed. Sommige van jullie hebben een ramli of boodschappevrouw op de workfloor. Sommige van jullie, een ramli of boodschappevrouw, had een heleboel geld genomen. Oké, is zoiets als deze geld was overgemaakt en deze geld moet het geld overgemaakt worden op een verkeerde rekening en die nou recognize dat deze vrouw had some soort of een dummy rekening opgezet en heeft een heleboel geld genomen aan de valse benodigheid. Het is zoiets als het is een hypotheek waar een huis is verkocht en een nieuwe huis. De geld moet in een nieuwe huis en deze vrouw had nooit geld overgemaakt. Deze vrouw had some soort van dummy rekening gekregen en had heleboel geld genomen aan de valse benodigheid. Oké. Dan mensen recognize de leugens en deceptiveness. Dat deze vrouw zit te liggen en bedriegen. Dat de vrouw had de geld gekregen toen mensen recognize het is niet waar. Dus je kent dat je vader pension was nooit of gestopt en mensen recognize dat de waterman-weeskal of tweelingvrouw is degene dat had some soort of een rekening dat ze zet de rekening op iemand anders, ze zet de geld op iemand anders rekening. Mensen nou recognize wat deze vrouw heeft gedaan. Dus de leugens en deceptiveness come out en het is zoiets als jullie recognize dat je moeder vader pension komt niet in. En all of a sudden is stop. En je gaat bellen en achterkomen waarom. En mensen gaan recognize dat de waterman-weeskal of de tweelingvrouw heeft deze geld genomen aan de valse benodigheid. Dat is gewoon een criminal. Een steermaker of stand-up person staat stevig in zijn schoenen tegen een family. En laat mensen recognize dat de family was niet eerlijk en oprecht. Deze vrouw laat mensen zien dat de familie heeft dingen gedaan dat was niet door de boek. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze vrouw staan stevig in haar schoenen omdat ze weet dat mensen had zitten liggen en bedriegen over haar familie. En ik zie dat jullie en je vrouw of jullie en je ex-vrouw of jullie en een zus of zo gaat stevig in de schoenen staan tegen haar familie dat had jou opgelikt, een heleboel geld. En je gaat zorgen dat dit is niet bij een andere persoon gebeurt. Oké? Dus we gaan even kijken de sunrise mensen. En de energy met de sunrise in mensen is dat heleboel informatie is nou boven water gekomen over een waterman-weeskal of tweelingvrouw. En wat een waterman-weeskal of tweelingvrouw zit te doen. En hoe deze waterman-weeskal of tweelingvrouw heeft een heleboel geld gekregen dat was niet van haar. Deze vrouw heeft geld genomen. Is zoals als deze vrouw heeft een rekening, een dummy rekening opgezet en zit heleboel rekening te nemen van andere mensen, onder valse benodigheid.
mensen recognize. En ik zie de manager van mijn corporation is nou van op de hoogte en heb data en informatie en recognize dat een waterman, weeskal of tweelingvrouw aan de dummy-rekening opgezet en zit heleboel geld dat een stiermaker of stenbok moeten krijgen. En deze vrouw had het nood gekregen omdat deze person had het op een dummy-rekening gezet en zit te nemen en stelen van deze persoon. Dus het is zoiets als, mensen is nou van op de hoogte omdat ze hebben nou data en informatie en recognize de dishonesty van een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Je winsten en je droom is nou in vervulling. Dus ik zie dat je bent blij dat eindelijk deze stiermaker of stenbokvrouw krijgt de geld. Vanwege dat je gaat stevig in je schoenen staan en zorgen dat de geld is terug op de vrouw rekening of de vrouw krijgt haar geld terug, omdat je realiseert dat mensen hebben een heel deceptive manier hoe die vrouw helemaal leeg geplunderd van geld en alle geld wat er moeten naar de vrouw uit moeten komen. De vrouw had het nooit gekregen. En jullie Ophiuchus staan stevig in je schoenen en zorgen dat de geld is juist op haar rekening. Oké? Dus het is zoiets als je komt achter dat een bankmedewerker of hebben een dummy-rekening opgezet. Oké? Dus je ziet, het is een situatie waar dit kan een verzekeringmaatschappij of zo. En die komt achter nou dat een waterman, weeskal of tweelingvrouw heeft iets gedaan waar ze creëren some sort of rekening waar ze zet geld op. En zo is het zij bepaalt wie krijgt de geld of niet. Maar de vrouw is een criminal. Oké, dus het is een verzekeringmaatschappij nou recognize, hey, deze vrouw zit te zeggen en die gaat even zoeken en recognize dat een waterman, weeskal of tweelingvrouw hebben de vrouw geld genomen en hebben het op een andere rekening gestuurd. Omdat de vrouw zegt, ja, ik heb nooit de geld van mijn oude huis gekregen. En mensen nou zitten zoeken en recognize dat deze waterman, weeskal of tweeling had een andere rekening gezet en creëerd en hebben alle de vrouw geld genomen. Oké? Voor sommige van jullie, het is je moeder, dat krijgt je vader pensioen niet meer en je zit te gaan kijken. En nou ze komt achter dat een waterman, weeskal of tweelingvrouw heeft gelegen en bedrieger. En heeft een heleboel mensen opgelicht. Een heleboel mensen van zijn pensioen, verzekering en zo opgelicht door een dubbelrekening te gaan creëren. En ik zie dat die manager en de bankmanager gaat echt zorgen dat de geld is terug. Is hij de bankmanager of de financiële maatschappij of de pensioen zorgen voor de pensioen maatschappij recognize dat je moeder had de pensioen niet en waar de geld is geweest en wie heeft het genomen. Ik zie dat een stiermaker of stenbokperson staan stevig in zijn schoenen en nou mensen recognize dat ze had gelijk. Heleboel familie krijgt heleboel geld terug omdat de heleboel familie nou recognize dat een family organisatie zit ze op te licht. Oké? Dus ik ken verschillende maatschappijen en zoiets als deze stiermaker of stenbok person recognize, hey, nee. Dat klopt niet. Dat situatie, dat informatie, dat situatie klopt niet. En even de bel aangetrekt. En toen mensen zitten zoeken en recognize dat heleboel dummy account was creëerd. En mensen zitten geld te nemen. Dat was niet van ze. En zit een bedrijf. Dus ik zie een huge corporation gaat iedereen ontslagen en nieuwe bloed binnenbrengen vanwege doordat die recognize dat mensen dat work heel lang bij een financial corporatie of institutie had ze eigen agenda.
En als deze steenmaker of steenbokperson het niet stevig in haar schoenen gestaan, teken een groep van mensen zal nooit achterkomen en weten precies wat was aan de hand. Dus een heleboel family is blij omdat een heleboel family krijgt best wel geld terug, omdat mensen recognize dat een heleboel family was niet uitbetalen, oké? Dus, moon zijn mensen. Dus als je bent geboren, 6 uur 's avonds tot 6 uur 's ochtends. A new start is here. A new start. And this is a positive new start. En sommige van jullie hadden financial steun nodig. Als ik zie dat het komt best wel binnen. A positive new start komt op voor heel veel van jullie. Heel veel van jullie dat was op zoek naar een nieuwe baan, relocatie of zo. Je krijgt het geld en je gaat het geld krijgen om op de vakantie te gaan. En financial steun is zoiets als geld komt terug voor sommige van jullie. Mensen gaan recognize wat een Ramlee of boodschappenperson heeft gedaan. En hoe ze is bij een heleboel geld gekomen aan de volste benodigdheid. Ik zie dat een corporation institute staat stevig op een leervrouw en haar familie. Mensen recognize dat deze leervrouw en haar familie hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Mensen now recognize some sort of an oneerlijk situatie dat was gespeeld with a family. Hoe een family hebben data en informatie verbruikt om even bij rijkdom te komen. Whoever die hebben het zo gedaan. Ik zie mensen, corporations en institutions dan stevig op zijn schoenen en zorgen dat maakt niet uit wat voor family is. De family wordt behandeld in een juiste manier. Omdat nou ze recognize dat door een situatie mensen die moeten hulp krijgen, hebben nooit de hulp gekregen. En ik zie anders verandering nou komt binnen in institutie. En genezen en een nieuwe start komt voor jullie. Positive nieuwe start. Genezen is here. Een nieuwe start komt op voor jullie. Sommige van jullie hebben gehoopt voor een nieuwe baan. Een nieuwe verandering naar een nieuwe afdeling. Nieuwe huis. Hope for to kopen een nieuwe huis. Some sort of a positive news, good news come. And this good news is over een nieuwe start dat komt op voor jullie. Dus dat is positief. Nieuwe hypotheek, nieuwe lening, nieuwe huis, that sort of a thing, positive. Emotie, heleboel van jullie was zeer emotioneel over je onderneming. En jullie was niet van op de hoogte dat iemand gebruiken je informatie of gebruiken zoiets als je hebt goed ideeën en mensen zitten je goede ideeën te verbruiken en geld te verdienen daarvan af. En ik zie een stopwoord geplaatst on this, omdat mensen recognize dat it was your idee. Het is zoiets als jij komt op met de ideeën, maar iemand anders run met je ideeën en zit te verdienen daaraf en doet zoiets als even die had de ideeën, of dat was degene dat kwam op met de ideeën. En ik zie heel veel van jullie ondernemers is zo boos dat je ideeën is verbruikt door andere mensen. En je zit keihard aan te werken daar en het lukt je niet. En now is zoals er some sort of a verandering komt. En now je gaat even recognize, zoals je zit, mensen recognize je zit keihard te werken. En dat je verdient weinig. En dan mensen zeggen, ja, maar de persoon heeft een goed idee. Dus waarom? En dan komen ze daarachter dat mensen, andere mensen, gebruiken ideeën. En zitten doen als hun was de eigenaar of hun had met de ideeën opgekomen. Oké? Dus heleboel geld. Heleboel nieuwe cliënt komen in voor jullie ondernemers. En weet je, dit is de dingen dat ik heb gezien. En ik zie het ook op YouTube. Als je bent een donkere persoon, zoals als mezelf, en je wil een YouTube channel gaan beginnen. Je krijgt minder, je kanalen niet groeien. En dat is hetzelfde ding. Is zoiets als
Donkere mensen worden geblokkeerd van bepaalde dingen. Is zoiets als donkere mensen hebben goed ideeën. En ik heb gepraat met heel kleine ondernemer, maar ze krijgen nooit de financial steun, ze krijgen nooit de kansen. En it is frustrated. En ik zie dat een heleboel van mensen beginnen vanuit zichzelf met zijn eigen spaargeld en zitten doen en te doen. En het is zoiets als andere mensen just run met de mensen ideeën. Dus ik denk dat keihard in Nederland mensen moeten echt gaan zetten dat ja, je kan niet iemand anders ideeën even verbruiken. Omdat ik zie dat een heleboel van jullie hebben verloren een heleboel geld door andere mensen gebruiken je ideeën en gebruik je ondernemen en dat soort informatie. Dus wees voorzichtig, dames en heren. Maar ik kom terug, oké? Dus voor alle de ondernemers dat het moeilijk. Je probeert financieel verzekering te krijgen. Ik ben zoiets als wow. Maar als een leugenaar gaan en even vragen, die heb ik gekregen. Maar jij met je oprechte zelf en probeer ik iets. Je krijgt het nooit en ik denk dat dat moet soms soort van veranderen. Precies zoals als de vrouw dat hebben help nodig. En ze had geen help. Ze ging even zitten tot iemand hebben echt nageluisterd. En het is precies zo waar kleine ondernemers wil niet extra hand even uitgeven. Kleine ondernemers wil hebben iets en ze wil hebben help of financial steun. En die krijg ik nooit. En andere mensen zie je ideeën liggen en bedrikken. Zet gewoon op. Die krijg ik. En ik zie dat is zoiets als mensen gaat even zien, hey, deze persoon is zo lang, waarom verdient ze niet? En ze gaat even zien dat je bedrijf of je website was geblokkeerd of iets was geblokkeerd en mensen zitten verdienen op je ideeën, oké? Wauw, dames en heren, ik wens je succes. Ik zeg namaste, tot de volgende keer.